Natuurgebied de Maasduinen in Noord-Limburg herbergt bossen, heiden en verschillende vennen. Veel van deze vennen zijn door de jaren heen verdwenen. Dit omdat ze waren ontgonnen en dichtgestopt. Maar er is hard gewerkt om ze weer in volle glorie te herstellen. April doet wat hij wil en daarom een winterse aflevering van Natuur en Zo in het voorjaar. Met aandacht voor de vennen en met name het vennenherstel. Wat betekent dat voor flora en fauna? Het is een winters plaatje, het is een mooi plaatje. Bart, dit is het ideale ven? Ja, absoluut. We staan midden in de Ravenvennen. En dit is een van de grotere vennen die hier in dit gebied liggen. Maar jullie hebben er wel iets aan moeten doen om het zo te krijgen. Klopt. Ruim 100 jaar geleden zijn ze begonnen om die vennen te ontginnen, in cultuur te brengen. En daarvoor zijn ze dichtgestopt en ontwaterd. En wij maken ze nu weer open. Dus bomen weggehaald en van alles nog wat. Ja, zand opnieuw uitgegraven, ontwatering gestopt. En nu zijn ze weer mooi open. Ja, het is niet alleen mooi, hè? Het betekent ook dat er nieuwe flora en fauna zit, of andere flora en fauna. Ja, met het verdwijnen van de vennen is die flora en fauna ook teruggedrongen door een paar kleine plekken. En daar zie je één voorbeeld van. Alleen dit ven was oorspronkelijk ook veel groter en veel meer verdeeld over het gebied. En dat hebben we langzamerhand hersteld. En die flora en fauna die herstelt zich dan mee. Het is een minder mooi plaatje dan zojuist, maar ook hier heeft een ven gelegen, hè? Klopt. We kunnen dat op basis van oude kaarten is dat heel goed te zien. Dit is een kaart uit 1870. En hier zie je duidelijk allemaal de blauwe vlekken. Dat is alle vennen in het Ravenvennengebied. En dit is er eentje van. Dus we staan nu eigenlijk midden in het ven. Het restant is nog een greppel, die kunnen we hier nog goed zien. We zien aan de rand wat willigen staan. Ja, dat is een plant van natte bodems. Dus een goede indicatie dat het ven ook hier heeft gelegen. Dit wordt weer ven? Hier zijn we aan het overdenken. Dat zijn een van de zoeklocaties waar we eventueel wel aan de gang kunnen om een ven weer te herstellen. Overdenken en wat wordt er dan afgewogen? In de tussentijd, in de 150 jaar is er heel veel gebeurd. De grondwaterstanden zijn veranderd. Dus we moeten kijken van kunnen we het aardig water terugkrijgen. En hoe is de kwaliteit van de bodem. En als de landbouwgebruik is geweest, dus er zijn er heel veel meststoffen opgekomen. Ja. En die vennen houden juist van heel voedselarm en niet van meststoffen. En net hebben we een mooi voorbeeld gezien hoe vennen verdwenen zijn door landbouw mogelijk te maken. Later zijn ook vennen verdwenen door bosaanleg. Er was 80 tot 100 jaar geleden veel vraag naar hout voor de mijnen. En het werd tot aan de venoever geplant. Dus letterlijk boompjes op de venoever. Ja. Die worden groter, er komt heel veel schaduw op het ven. En er vallen heel veel naalden op die venoevers. En er komt een dik pakket te liggen. En juist die plantjes en dieren van ven houden van voedselarm. Dus we hebben ongeveer een straal van 30 meter rond de ven hebben we de bomen weggehaald. En ook die dikke laag met naalden die hebben we eraf geschraapt. Zoals je hier kunt zien. Hier is nog bijna kale bodem. En dat is weer een goede uitgangssituatie voor het ven om te herstellen. Oh, een klein eilandje, hè? Ja, we zijn letterlijk op een klein eilandje. Dus wel een mooie metafoor hoe het met de vennen gegaan is. Ze zijn teruggedrongen tot kleine plekjes. Het herstel, dat doen we natuurlijk ook met beleid. Dus dit eilandjes blijven zitten. En hier stond nog een plukje met een hele typische plant voor natte hei, venoevers. En dat is dopheide. En dus dit is dus blijven zitten en van hieruit zijn we die kant op gewerkt om het weer in oorspronkelijke toestand te krijgen. En van dit kleine eilandje maken we de oversteek naar een veel groter eiland. Naar een ven waar al meer te zien is van de herstelwerkzaamheden.